Burgemeester Ben Bilker, je voor mij zit een geïrriteerd man volgens mij. Valt daar, maar ik ben net zo blij met de opstelling van minister Bussemaker dat het gaat over uw moenen in Boerum, windlust. Dat is nou correct weer hersteld, we hebben sneu en iepenen. En nou correct zei de minister weer van nee, ik ben absoluut net van plan om die moenen op de lijst van de Rijksmonumenten te handhaven. En daar ben ik irriteerd over en ik ga er maar weer een brief schrijven. Ja, je zei al, maar weer een briefskun. Er zijn 2 brieven over vragen. Weet je helemaal geen reactie op hoorn hebben, hè? Nou, ik heb 2 persoonlijke brieven schreun en daar heb ik geen reactie op hoorn. Maar die brieven die ben ik vooral bedoeld van mevrouw, ik zou zo graag met jou praten willen. En daar heb ik dus helemaal geen antwoord op gekregen. Wel een formeel antwoord van dat de molen net op een lijst voorkomt. Maar ja, dat weer een antwoord op de aanvraag. Krijg je net het idee dat je net serieus nam worden? Nou, dat wil ik net zeggen. Dat gaat me nou te vier. Want ik wil altijd mensen toch nog een kans aan. En en wat is nou de oorleding dat de Tweede Kamer in meerderheid zijn had, geachte mevrouw de minister. Wij vinden dat die molen om verschillende redenen op die lijst moet. En die verschillende redenen is Sint-Wurg echt beleerd. Dus die minister staat helemaal alleen. Ze is de enigste in dit land die het zei dat moet net. Want de Rie van Cultuur zei het echt, maar hele goede redenen. Het moet al. Je bent een man die een prutte nijting door de zaken. Heb je er enig idee van waarom de minister dit nou perforce net wil? Ik snap haar op zichzelf wel een beetje. Ze wil minder monumenten hebben. En ze denkt, nou hij is afbaand. Dat zei ze later. Hij is afbaand, er is niks meer authentiek. Het is een replica. Ja, maar zo ken ik er meer. Want er zijn heel soort gebouwen in ons land die ben gewoon weer opnieuw opgebouwd. En die het net mee zo nagedacht dat die net monument is. Die is nog binnen nog monument. Neem nou Middelburg. Neem gebouwen in Deventer. Of ik benijd naar de pan die altijd afbaan binnen. Dat zijn al je discussies. Dus deze molendiscussie is van cruciaal belangrijk voor de rest van monumenten. Jacqueline Brouwers van Erfgoed Kalmelaan. Waar is je weer precies? Nou, we staan op de stelling van moenen windlust in Boerum. Hoe oud is deze moenen precies? Nou, hij is... Er stiert al een moen, zo'n, ik geloof, 1600. Die is afgebaand in 1985. Die is weer ombouwd. Dat wie de windlust zoals we die al die tijd kennen. Hij is in 2012 ook afgebaand. En we hebben nou weer helemaal hersteld zoals de weer. De minister zei van een naaie moenen. Ja, dat zei de minister. Zij is zowat de enigste in het land die dat vindt. Wat je stier weer al lang je moenen meer van 1988 of zoiets. Nee, voor het grootste part net. In 2000 is een hele grote restauratie geweest. Dus een beetje de helft van de moenen is vernijd. Dus die werken, die winnen nog geen 12 jaar oud. En de deel van de kap ook net. En dat rijdt, ja, dat gaat maximaal 50 jaar mee. Het rijtwerk, het houtwerk, dat is al je nij. Maar hoe zit het met het ijzerwerk? Nou ja, dat is voor 85% alle jaar weer opnieuw beroekt. Dus de smids hebben ze echt een hele protte werkdienst. Ze hebben alles weer opnieuw in het vuur gaan. En ze had een rochtje wat rocht werden moest. En de krom wat krom worden moest. Het is alle jaar weer beroekt. Ja, en dan zo zei ze, dat lijkt me een heel essentieel deel van een moenen. Dus authentiek. Nou ja, in die zin dat alles wat gebruikt werd de koe, dat houden we echt beroekt. Maar zoals hier, die lier, waarmee ze de moenen kruien kennen, die is oud. Dat is weer alles opnieuw weer zoals het weer past. Waar ik dan nog even heel nieuwsgierig naar ben. Wat is nou het verschil tussen het feit dat dit nou een Rijksmonument wordt, of zat de minister zei liet het maar een gemeentelijk monument worden? Nou, het wichtigste is de erkenning. Het wie altijd een Rijksmonument. We hadden het zo weer ombouwd zoals het wie. We dus best die om windlust in ere te herstellen. En met die erkenning, dan zei het Rijk Exen van wij binnen het ermee eens, dit moet zo behouden blijven.